belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het aantal actieve coronabesmettingen op Curaçao is licht aan het stijgen. Op dit moment zijn er nu 48. Dat meldt de Extra vandaag. Volgens de krant is de stijging vooral te wijten aan het aantal importgevallen. Tussen 10 juli en 12 juli betrof dat 18 gevallen. Er liggen nu momenteel 4 mensen in het ziekenhuis. Niemand ligt op de intensive care met COVID. De politie van Spanje en Albanië heeft gisteren 18 mensen in Spanje aangehouden in verband met een grote mensensmokkelzaak. Ook Sint Maarten speelt daarin een rol omdat daar mensen zijn aangehouden uit Albanië met valse papieren. De bende zou meer dan 400 migranten uit Albanië via onder meer Sint Maarten naar Amerika hebben willen doorvoeren. De zaak wordt verder onderzocht en ook wat precies de rol van Sint Maarten is. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. E pensar em Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar Curaçao, nota importância, botar ela blow. A botar Curaçao, botar na tem lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Minstens 115 miljoen gulden per jaar aan belastingopbrengsten die kunnen oplopen tot 215 miljoen gulden. Dat zou het resultaat zijn van een modernisering van de wetten rond online gokken. De Sociaal-Economische Raad is gevraagd hierover advies uit te brengen en de Extra schrijft er vandaag over. Zoals bekend is de overheid bezig met het moderniseren van de wetten rond online gokken. Een van de gevolgen moet onder meer zijn een hogere belastingopbrengst. Een burenruzie in de wijk Coraspech liep gisteren helemaal uit de hand. 2 families hebben al lange problemen met elkaar, maar gisteren werd het van kwaad tot erger. Uiteindelijk raakte een van de buurjongens gewond en moest met de ambulance naar de polykliniek worden gebracht. De politie moest 2 keer langskomen en heeft geprobeerd de buren rustig te houden. Momenteel wordt onderzocht wat precies de oorzaak van de ruzie is en hoe het komt dat de jongen gewond is geraakt. Op dit moment kunnen Curaçao, Aruba en Sint Maarten nergens naartoe in het geval van een conflict met Nederland binnen het Koninkrijk. Daar moet iets aan veranderen en daarom wordt er al 11 jaar gesproken over de invoering van een geschillenregeling. De Rijksministerraad heeft echter vorige week het laatste voorstel van tafel geveegd en dat is volgens oud-gezaghebber en oud-minister van Justitie Elmer Wilsu niet in het voordeel van Curaçao. Er raadt Curaçao daarom aan om druk uit te oefenen op Nederland en zich aan de afspraken te laten houden, want Nederland heeft eerder aangegeven daadwerkelijk een dergelijke regeling te willen. Afspraak is afspraak, zegt Wilsu, dus zo'n regeling moet er komen. Het multidisciplinaire team, waarin onder meer medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en Volksgezondheid zitten, hebben gisteren de Golden Gate Snack in Salinha gesloten. Er was sprake van een onhygiënische situatie in de keuken en ook waren er mensen aan het werk die geen papieren hadden.
Lange tijd werd er nauwelijks op gecontroleerd, maar sinds enige tijd kijkt de politie strenger naar de regels rond het behalen van een rijbewijs. Ze moeten mensen eerst slagen voor hun theorie voordat ze überhaupt praktijkles kunnen krijgen. Rijinstructeuren waren in de afgelopen jaren nogal losjes met die regels, maar volgens de politie zal er nu strenger op gelet worden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.